zal wandelen aan uw zij. Laat u even zitten, alsjeblieft, voor je naam. Masra me angry, fuye furumi, furumi temelo abra. Masra me angry, fuye furumi, furumi temelo abra. Masra me abon Israfigiu, Masra me abon me atigiu, Masra damide, urmi temelo abra, urmi temelo abra. Want ik heb nog heel veel zin om je te vertellen. Dan ga je ook vertellen wie allemaal in de koek zijn. Je bent 50 geworden. Ja. 50 jaar is geen 50, zijn geen 50 dagen. Ook geen 50 maanden. Ook geen 50 weken. Weet je hoeveel mensen gisteravond zijn gaan slapen over de hele wereld en vanmorgen niet zijn opgestaan. Maar je hebt je dag gezien. 50, Sarah. Tegenwoordig overal die hoeveel je. Ja, maar ja, je bent er. Deze boeking heb ik al een jaar van tevoren gehad om te weten. Een jaar? Een jaar, dat ga ik je vertellen van wie. Ze gaan allemaal zijn. Kijk, de digitale snelweg tegenwoordig. Ik heb het hier. Oké. Luister goed, hè? Luister goed. God, ik wil dat u alles van me weet. Kijk in mijn hart. Ik heb die tekst ook gehad, ja. Onderzoek mijn gedachten. Weet je van wie? Zeg het me als ik iets verkeerds doe en help me om weer te leven. Zoals u het wil. Lieve zus, je mag vandaag voor het eerst persoonlijk